Vanaf de dag van lancering had Tom Kouwenberg vertrouwen in de game Sea of Thieves. Hij lanceerde veel te kaal. Er moest heel veel aan gebeuren. We zijn nu een jaar verder. Toms geduld werd beloond. Hij mocht overvliegen naar Birmingham, naar de studio, om een update te krijgen van jaar 2 van Sea of Thieves. En advocaat van de duivel, is dat een jaar te laat? Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Als je het zo wil framen van Sea of Thieves, heeft altijd te weinig content gehad. Ik zou zeggen dat het niet altijd te weinig is geweest. Dat is gewoon anders dan wat mensen gedacht hadden. Of maar anders dan beloofd. Nee. Anders dan beloofd dan. Ik denk dat ze zijn vrij transparant geweest over bepaalde dingen. Maar inderdaad, er zijn wel een heleboel gamers die naar die game toe kwamen. Dus ze hadden van, hey, maar dit is niet wat ik dacht dat jullie aan het maken waren. Ja. Dus in die zin, ja, die game lanceerde misschien wat teleurstellend voor een heleboel mensen. Maar inderdaad, ik was een van die gasten die zat van, maar jongens, er zit hier echt iets leuks in. Ja. Het is een mooie fundering en hier gaan ze op doorbouwen. En dat is een jaar lang gebeurd met allerlei verschillende uitbreidingspakketten. En nu komt eigenlijk de grote Year One Anniversary Update. Ja. En die brengt ineens weer een heleboel andere uitbreidingspakketten in één groot mega-update pakket. En dat komt er dus 30 april aan. En de afgelopen maanden is er behoorlijk wat gedatamined. Er zijn behoorlijk geruchten geweest. En het schijnt, of het blijkt, dat heel veel van die geruchten kloppen. Ja, vissen komt er eindelijk aan. Dat zat er ook al aan te komen. Er zitten harpoengeweren in tegenwoordig. Die waren al een tijd lang zo van, misschien iets met harpoengeweren. Ja, die zijn er nu. Peta-boos. Sorry? Peta-boos. Peta-boos. Dat is tot die organisatie tegen voor het vissen. Peter, ja. Zo, ja. Dat was bij een Black Flag ook. Ja, dit is een enorme haai die niet bestaat. Dus, of elkaar, andere mensen. Ik denk dat ze daar geen problemen mee hebben, nee, toch? Nee, oké. Maar nee, ja, die zitten er dus in. En ook bepaalde andere dingen die ze dus vooraf al aangekondigd hadden. Zoals die arena, wat een soort van competitive losse mode is. Ook dat komt erbij. Plus een heel stuk waarin ze lore naar de game gaan brengen. Dus niet alleen maar eromheen met worldbuilding, maar gewoon quests waarin een verhaal zit dat je dan gaat spelen met de hele crew. En dit is wat we wilden! Ja, dit willen heel veel mensen, maar ze hebben heel lang gezegd van, nee, de lore die gaan jullie zelf maken. En er is wel lore, maar die zit in de comics en die zit in het boek en die zit in de wereld qua, weet je wel, een beetje qua setting kun je dat dan terugvinden. Maar nu is eindelijk het moment gekomen dat ze dus zeggen van, oké, hier komen zeg maar grote verhalen, maar dan wel op een Sea of Thieves stijl. Dus die ga je dan beleven in de open wereld met de rest. Ja, leuk, want we moeten natuurlijk niet vergeten dat het een game is van Rare. En Rare heeft natuurlijk, Rare van nu is natuurlijk niet meer het Rare van vroeger. Nee. Maar goed, dat is wel een beetje de vibe die je altijd hebt. Dat je als Rare zo'n game aankondigt, krijg je toch een beetje Banjo-Kazooie hoop. Van nou, dan willen we ook dat soort verhalen gaan beleven. Ja. Heb je dat soort verhalen al gespeeld? Wij hebben het eerste deel van de Tall Tales gespeeld. Dus dat is zeg maar de soort van modus waarin ze al die verhalen onder gaan brengen. En het eerste verhaal is Shores of Gold. En daarin hebben we zeg maar de eerste quest zo'n beetje volledig uitgespeeld. Hoe gaat dat? Zijn er echt cutscenes? Wordt er gesproken? Er wordt voor het eerst wel gesproken. Er zijn niet echt cutscenes. Je bent nog steeds gewoon een first-person piraat in die wereld. Maar er is dus wel inderdaad nu voor het eerst echt hele dialogen die gesproken worden. En vervolgens krijg je een soort van logboek van een andere kapitein die dus ergens gestrand is. En moet je aan de hand van dat logboek moet je een heel piratenavontuur gaan oplossen. Van, ze zijn toen vanaf dat eiland wat er zo uitziet Noordwest gevaren. Oké, dan moeten wij naar de kaart gaan kijken. Nee. En ze hebben toen zware regen gehad. Dus hebben ze wat dingen overboord gegooid ergens aan hun oostzijde of zo. Weet je wel. Dus het is super vet om dat soort riddels en puzzels nu in de game te krijgen. Ja, want het was al in de basisgame zo dat je zeg maar met dat hele kaart onderzoeken elkaar al een beetje nodig had. Je moest wel echt gaan nadenken van waar is het dan. Ja. Maar het is super fijn dat het nu in een story sausje wordt gegoten. Want nu zien zij zelf ook hoe leuk dat is. Ja, nou ja, dat is dus wel een beetje het punt. Ze hebben nu zelf ook echt zoiets van, weet je, we gaan het toch proberen. We willen het wel op onze eigen manier doen. Maar je ziet, ze proberen het en ze hebben zelf ook zoiets van, dit is waar. Dit hadden we misschien eerder moeten doen. Ja. Dus waarschijnlijk komen daar ook hele eindbazen en dergelijke bij. Dat je op een gegeven moment bij Skeleton Lords uitkomt. Die allerlei verschillende nieuwe soort van threats worden. Er zijn heel veel moeilijke puzzels. Er zijn traps en dergelijke. Dus het is leuk dat ze nu echt, weet je wel, wat ze hebben, dat pakken ze en daar gooien ze nu verhaal in. Dat is echt heel fijn om te zien. Wat heb je verder nog gezien waar je heel veel zin in hebt? Ja. Het vissen, want ja. Het vissen is natuurlijk... en Tom, dat is ja. honderden uren gameplay gegarandeerd. Ja, ik ben een sukker voor vissen en ik vind dat ze het heel leuk geïmplementeerd hebben. Het is best wel, je moet er echt, weet je wel, vechten met een vis een tijd lang. Dat kun je gewoon doen terwijl de rest aan het varen is. Of jij gaat op een eiland chillen. Er zijn schijnbaar meer dan 50 verschillende soorten vissen. Dus hell yeah, ik ben daar helemaal down voor. Nee, maar die arena is vooral het grote waar ze nu op focussen. En dat is dus een modus die niet te vinden is in de Sea of Thieves zoals we hem kennen. Ja. Het is echt een losse modus die je opstart vanaf het startscherm. En dat is echt een soort van korte, competitieve modus. Dus het duurt standaard ongeveer een kwartiertje. Maar dan vier crews tegen elkaar die dan zo snel mogelijk hun ding moeten doen. En dat is gewoon veel meer zeg maar, de agressieve Sea of Thieves gameplay. Als je die zeeën opgaat alleen maar om te knokken met mensen, dan is dit eigenlijk een soort van de korte hapsnap modus om daar alles in, al je frustratie daarin kwijt te kunnen zeg maar. Ja, is er dan een cirkel die kleiner wordt? Nee, het is wel een cirkel. Hij wordt niet kleiner, maar het is inderdaad...
Je merkt heel duidelijk dat ze niet een Battle Royale wouden maken, maar dat ze wel ongeveer datzelfde gevoel een beetje. Die adrenaline, dat willen ze dus zeg maar wel intappen. En dat doen ze op zich ook wel, want dit is wel een modus die wel... Ja, je moet uiteindelijk toch ook vaak bij elkaar komen waar dan andere schepen zijn. Dan ga je diezelfde soort van, diezelfde synapsissen die vuren aan, weet je wel. Van oké, nee, als wij hun nu van achteren gaan pakken en dan nee, we moeten eerst repareren, we moeten eerst nog materialen hebben. Het is best wel vet om te zien dat er een competitieve modus is waarin je gewoon heel snel een soort van snappy Sea of Thieves gevoel kan krijgen. Ik denk dat ook, het mooie is dat je daar, als je zo'n agressieve speler bent, dan ga je daar lekker op focussen. En dan krijg je wat meer dat die PvE spelers, die gaan waarschijnlijk wat meer op die normale avontuurmodus zitten. Nou, leuk. Ik denk dat dat goed is. Is het genoeg? Ik denk dat het genoeg is, want je moet nog steeds bedenken, het is een gratis update. Er zijn een heleboel dingen die ze niet beloofd hebben pre-release, die er nou aankomen, wat gewoon echt als extra's voelen. Ik denk dat ze heel erg goed op weg zijn om gewoon Sea of Thieves door te zetten. Ja, met Sea of Thieves doet het volgens mij hartstikke goed. Zeker omdat hij in Game Pass zit. Ja, hij zit al vanaf dag 1 in Game Pass. Ze hebben recentelijk ook door laten schemeren dat het ongeveer 50-50 is. Qua verkoop. Qua van hoeveel mensen de game nu spelen is 50-50 Game Pass en mensen die de game gekocht hebben. Ja, ze communiceren geen spelersaantallen meer, maar het is wel... Het gevoel is dat het wel goed gaat met die game. Ik bedoel, het wordt veel gestreamd, er is veel oog naar, veel oren naar. Leuk! Ja. Cool, Sea of Thieves, de nieuwe update komt eraan 30 april. Op PC en op Xbox One natuurlijk en via Game Pass verkrijgbaar. Wil je echt alles weten over deze nieuwe update, komt ook een uitgebreid geschreven preview op gamerset.nl. Daarna de review en wil je echt Tom urenlang horen over Sea of Thieves. Even een kleine tip, elke vrijdag de Gamerset podcast. Je kunt dit worden via iTunes, Spotify of Soundcloud. En natuurlijk elke vrijdag op gamerset.nl. Bedankt voor het kijken, dankjewel Tom. Dankjewel Peter. En veel succes. Release the Kraken. Hij kon weer. Hoeveel keer heb je dat gezegd? Elke kans die je krijgt, moet je release the Kraken.